Ja man. Nou, onze eerste bestemming is de Bahama's. Of dat zou de Bahama's zijn. Maar het waait dus zo hard dat we er niet heen gaan. Dat het wordt gecanceld. Daar in de verte. Dat zijn de Bahama's. Nou. Joejoe. Kijk, dat zijn de Bahama's. Daar gaan we niet heen, want de zee is te wild. Ja. We kunnen niet van boord. Nee. En nu gaan we gauw door naar het volgende eilandje. Wat heb je in je hand? Hoe is dit? Hoe is dit? Ja. Weer. We hebben hier ook een hele kunstgalerij. Papa. Go! Welkom bij een volgende vlog. Ik heb even de eerste paar dagen niet heel erg gevlogd, maar we hebben 3 dagen op zee gezeten. We zouden eigenlijk dag 1 op de Bahama's aankomen. Die hebben we geskipt omdat het heel hard waaide. Vandaag zijn we aangekomen bij Ocho Rios, oftewel Jamaica. Als eerst even ontbijten en dan gaan we van de boot. Dit is dus de ontbijtzaal. En ook de avondeetzalen. En dan heb je er nog 2 zoals deze. Gisteren heb ik de hele dag op bed gelegen, want ik voelde me niet zo goed. Lars was ook niet helemaal fit, dus die heeft ook 3 uur in de middag geslapen. Bij gezellig cruise hier geweest. Doe maar drinken. Was lekker alleen op pad. Ik heel erg. Lars die zingt de hele dag Happy Birthday. Dan kijkt iedereen om. Zo van, ach, wat lief. Nou, we zijn op Jamaica aangekomen. En nu zie je ook heel goed het schip.
Zo grappig, Lars die kiest zijn eigen kleding uit tegenwoordig. En dan altijd het eerste wat hij pakt is zijn voetbalkleren met zijn trainingspakje eroverheen. Dus hij heeft zichzelf aangekleed. We hebben ons laten verleiden door een tourguide om een tour te gaan doen. Die gaat ons nu brengen. Blijkbaar rijden ze aan de andere kant. Kijk, stuur zit rechts. Heel benieuwd wat het ons gaat brengen. En dat is blijkbaar het huis van Mick Jagger. This morning, smile with the rising sun. Three little birds, it's by my doorstep, singing sweet songs of melodies pure and true, saying, this is my message to you. Singing, don't worry about a thing.
wanneer je met Lars uit eten gaat. Lars moet ook even nu wachten op de appelsap. Now back to the right, to the right, to the right, to the right. Come on, baby, now bring it up, up to the middle, to the middle, to the middle, to the middle. Let me see you just shake it on down now, shake it on down. Are we loose yet? Are we loose yet? We're gonna do it again. We're gonna do it again. De boot die bleef daar liggen en dan moesten we met kleine shuttlebootjes naar land. En dan gaan we naar 7 Miles Beach. Vandaag dag 5. We zijn op Grand Cayman beland. En we hebben besloten naar de zee te gaan. Lekker zeedagje te houden. Kom maar. Bas is nog steeds met de ziekenboeg op stap. Ik werd vanmorgen weer niet helemaal lekker wakker. Van de week al de hele dag in bed gelegen. Lars heeft vanmorgen zijn eten uitgekotst en ik werd wakker met hoofdpijn. Dus we dachten een lekkere, rustige dag en we zijn naar het strand gegaan. Wauw. Wat heb je gemaakt, Lars? Pizza. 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 En wat heb je er allemaal op gedaan? Allemaal. Tomatensaus. Een beetje brassicas. Hij heeft het ook naar de zin. Oh, wat zijn we nou aan het doen? Ik wilde eigenlijk even vertellen over Ja, dat Lars. heb ik op te wachten. Wacht wel, op vakantie. Lars krijgt hier mega veel aandacht op deze boot. Ik denk dat 80, misschien wel 90% bestaat uit bejaard. Dus Die allemaal kleinkinderen missen. ja, die allemaal kleinkinderen missen, ja. Dus de eerste vraag is aan Lars, wat is je naam? Lars zegt inmiddels al zelf dat hij 2 jaar is, bijna 3. Want vaak wordt dat de volgende vraag. Dan krijgen we te horen hoeveel kinderen ze wel niet hebben en hoeveel kleinkinderen die dan al wel niet hebben. En welke leeftijd? Met de leeftijden erbij, helemaal als ze vaak Lars' leeftijd zijn, dan is het, oh, mijn kleinzoon is ook bijna 3. Nou ja, ik denk dat we van bijna het hele schip wel weten hoeveel kleinkinderen iedereen heeft. Nee. Ja, we gaan met de grote boot. Naar die boot. Ja. Ja, we gaan weer naar die boot. Nou, wat gaan we doen op de boot? Ja. Naar die boot.
Vul je jezelf mee. Ja? You're gonna play Mary Had a Little Lamb? Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Mary had a little lamb, his teeth were white as snow. Kijk eens. Loos krijgt mooie vogels. En dan eerder al een, wat is dit? Een hond of zo? Hij heeft nu zijn ogen verloren. Ja. Maar Is dat dan een blinde geleiderhond? hij had ooit nog ogen. En nu is Bas even een mooi fortje voor hem aan het vouwen. Wat voor vormpje krijgt dit? Weet wat het einde pas. Dag 6, we komen aan op Cozumel en er liggen gewoon 1, 2, 3, 4 cruiseschepen. Daar Harmony of the Seas, Carnival Pride, dan die van ons, Caribbean Princess en Regal Princess. Het zusje van die van ons. Is goed? Ja. Yo tengo $100.
what to eat. Peace, Mom. There you go. Yeah. Yeah, there you go. There you go. Getting hungry again. Okay. Lars heeft weer zijn nieuwe creatie gekregen. Kijk, hier is groen. Ik denk dat het een vogel is in een nest of zo. Dan een vogel. En ja, pinguïn. Dus laat zeggen, Pinguïn. Dat vind ik echt een goed idee, ja. Zo. Cintura sola. Okay, everybody, are you ready for this one? Give me a demonstration. There we go, everyone. Birthday. Happy birthday. Happy birthday. Lekker hè? Mama even op de film. Nou, dat was de cruise. We zijn zojuist van de boot gegooid. En nu wachten we op onze... Ja, komt er zo aan. Nu wachten we op onze Uber die ons gaat brengen naar airport waar we onze auto gaan halen om de reis verder te maken. Later meer, want het is een beetje hectisch hier. Oké, we zijn dus met de Uber afgezet bij ons autoverhuur. Vanaf daar gaan we dus verder met de auto richting Key West, het zuidelijkste puntje van Florida. Volgens mij van überhaupt heel US. Gisteren de laatste dag op de boot gehad. Het was drama, want ik heb nog lekker ziek op bed gelegen de hele dag. Lars heeft nog overgegeven. Na de middag waren we weer een beetje oké, dus hebben we het avondprogramma wel gedaan met elkaar. Nu zijn we dus bij de auto aangekomen. Kijk. Mokertje groot. Ik kom je halen, Lars. Kijk, volgens mij als je de deur open doet.
komt het dus dat ding naar buiten zetten. En als ik hem weer dicht doe... klopt hij weer in. Zitten we dan hoor. Je zit wel ver van me vandaan. Ja, heel ver. Hallo? Hallo? En Lars ook, die heeft alle B-ruimte daar. Überhaupt alle ruimte. Leuk hè Lars? Hij kan goed naar buiten kijken. Ik heb het gewoon uitdaging. Ja, ik zie het. Laat mij eens open. Laat mij open, laat mij open, laat mij open, laat mij open, laat mij open. Zo? Ja. Leuk. Het is vandaag alleen niet zo heel... Goed weer. Er gaat maar één weg over dit stukje smalle land. Dat gaat zo helemaal door naar beneden. Oké, nou we zijn aangekomen in Key West. We gaan naar Hemingway House. Dat is tegenwoordig een museum en een huis geweest van Ernest Hemingway. Hij heeft ooit een kat genaamd Snow White met 6 stenen aan een kapitein gegeven. Kapitein. Kapitein, ja. Lekker toepasselijk. Ja. Ja, we komen net van een cruise af. En als het goed is lopen er nog heel wat katten rond bij dat huis. En sommige daarvan hebben 6 stenen. Dus zeer waarschijnlijk zijn dat afstammelingen van Snow White. Is natuurlijk ook helemaal Basse ding. Is een haan. Als er iemand houdt van katten, dan is papa dat wel, hè? Ja. Ja. Dat is dus blijkbaar de tuin van het huis. Maar we zagen net dat je er $18 voor moet betalen per persoon. Dat is een beetje veel voor een huis waar we katten zien. Met 6 stenen. Plus Bas die allergisch is. Een winkel van
familielid van een collega van Bas of zo. Dus moest je natuurlijk even kijken. Er staat 1 ASO-bak op dit parkeerterrein. En die hoort van de hele week bij ons. Ja, onze cruise zit erop. Het was een hele leuke ervaring. Vooral met al die oudere mensen, die vinden Lars fantastisch. Dus je krijgt continu aandacht. Ook bandleden van shows die hier waren. Die kenden inmiddels ook Lars' naam. Zodra we de zaal binnenkwamen werd Lars begroet door de zanger of zangeres bij naam. Hey Lars! Wat gaan die nou doen? Ja, wat gingen we nou doen? Ja, mama. Mama, wat ging mama nou doen? Mama doet niks. Nou, de landen die we hebben gezien was ook leuk. De Bahama's hebben we overgeslagen vanwege te veel wind. Dat was jammer. Jamaica met een taxi het land doorgecruised naar verschillende plekjes. Ze rijden daar links, dat wist ik niet. Zo ook op de Cayman-eilanden rijden ze ook links. Zijn we naar het strand geweest, was super mooi. En op Cozumel ook naar een strand, was ook heel mooi. En nu zijn we dus op de Keys. Hier ook, dat zijn allemaal kleine eilandjes die verbonden zijn met elkaar door middel van 1 hoofdweg. En daarnaast zie je dus alleen maar water. Ik denk dat we nog nooit zoveel water hebben gezien in een week. Het is wel super mooi, want het is allemaal helder blauw. En gisteren reden we terug van een restaurantje naar ons hotel. En Bas leest op, zullen hier speciale herten zijn? Ik vraag, hoezo dat dan? Ik dacht, nou, daar op een bord staat Speedkills Key Deers. Dus ik zei, nou, misschien wel. Dus ik ging even opzoeken op Google, Key Deers. En toen kreeg ik inderdaad, zijn kleinere hertjes die alleen op hier in dit gebied bestaan, leven. En op dat moment moeten we keihard op de rem omdat er een hert oversteekt. Nou, het oversteekt. Ja, er stak een hert over. Ja. Hertje dus. Maar dat was wel even schrikken. Het was een fantastische timing. En hierbij sluit ik de vlog af. En gaan we verder met onze vakantie in Florida. Ciao. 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 Wil je ook ciao zeggen? Ciao.